De wereld zit vol mooie verhalen, waarvan je alleen kunt genieten als je erbij stilstaat. Avonturen waar jij deel van kunt uitmaken, wanneer je dat toelaat. Kijk om je heen, luister naar de geluiden en beleef ze, want ze zijn speciaal voor jou gemaakt. Alleen dan word je de held